Goeiedag, beste kijkers, Omroep ZVL. We staan hier bij de rotonde. Zometeen wordt er een kunstwerk onthuld van Ronnie Evans. Dat wordt gedaan door Harry van der Maas, gedeputeerde, en Gino de Pauw, wethouder in de gemeente Hulst. Het is een belangrijk moment, want het is een van de momenten waarin teruggekeken gaat worden naar hoe het verloop is van de nieuwe aanleg richting België. We hopen op een mooie middag. Wat fijn om iedereen hier te ontmoeten. De aannemer, mensen vanuit de provincie, gemeente Hulst, dorpsraden, familie van de kunstenaar. Geachte Harry van der Maas, gedeputeerde, hoe vindt u het om hier te zijn en het onthullen van zo'n prachtig kunstwerk? Nou, dit is een prachtig moment. Ik heb zojuist de renovatie gezien van de Gentse Vaart. Ziet er goed uit, het wordt heel erg netjes. Maar we zijn hier nu voor de onthulling. Ik ben er trots op. Ik vind dat de kunstenaar uitermate zijn best heeft gedaan. En dit is een prachtig herkenningspunt, de rotonde. En op dat herkenningspunt staat nu een kunstwerk. Ik zou zeggen, kom kijken. Jazeker, en ook gebruik maken ervan, want het is het begin van nog heel veel werken. Maar de samenwerking is enorm goed verlopen. Volgens mij mag u daar trots op zijn. Wat vindt u van die samenwerking? Nou, je ziet dat je bij zulke soort grote klussen elkaar nodig hebt. In dit geval de provincie, gemeente Hulst, de aanwonenden, de mensen die hier een bedrijf of een winkel hebben, de dorpsraden, de aannemer. En dat loopt gewoon uitermate goed, heel geolied en daar ben ik blij mee. Volgens mij mag u ook heel trots zijn als provincie dat u dit soort dingen ondersteunt. Ja, nou zeker. Kijk, als provincie probeer je echt daar waar knelpunten zijn in de veiligheid van het verkeer, in de doorstroming van het verkeer, om daar oplossingen voor te bedenken. En liefst doe ik dat ook met de mensen die dat gebied kennen, in dat gebied wonen. Nou, dus ik ben er ook gewoon heel erg blij mee hoe dit project ook gedragen is. Niet alleen de renovatie van de Gentse Vaart hier in Kapellebrug, maar ook dit kunstwerk en hoe we dat in gingen richten bij de rotonde. Dat is allemaal met de omgeving gedaan. Dus chapeau, hulde hoe we dat gedaan hebben. Het is een plus moment. En ik ben ook heel blij als gebruiker van de rotonde. Dank u wel. Nou, graag gedaan en bedankt ook voor het compliment. We zijn blij dat deze werkzaamheden in ieder geval op deze manier tot stand zijn mogen komen. Wij proberen als gemeente samen te werken. Waarom doen we dat? We maken werk met werk. En waarom maken we werk met werk? Om de overlast in ieder geval te verhogen. Beste wethouder Gino de Pauw, hoe is dit voor u, dit moment? Nou ja, goed, het is nog geen complete, echte officiële opening. We moeten nog best veel werkzaamheden plaatsvinden. Maar de rotonde is al open van 20 november. Dus het verkeer rijdt er langs. En ja, kijk, als er zo'n prachtig kunstwerk wordt geopend, dan mag je er best trots op zijn als wethouder van de gemeente dat je daarbij mag zijn dat het geopend wordt. Ja, dat is mooi. Prachtig stuk. Ik denk dat u sowieso trots mag zijn, want het is een enorm werk en daar is heel veel gebeurd en er moet nog heel veel gebeuren. Hoe is dat voor de gemeente Hulst? De gemeente Hulst, er straks ook even aangehaald in een kleine toespraak. Wij werken in ieder geval samen met de provincie. De provincie is in dit geval uiteraard wegbeheerder en die zijn verantwoordelijk voor de reconstructie. Maar wij liften daar wel op mee. Wij proberen werk met werk te maken vanwege het feit dat we dan voor de omgeving in ieder geval een stuk minder overlast betekenen. Als de weg open gaat en de riolering, wij moesten de riolering vernieuwen. En ook daar waar mogelijk een gescheiden riolering aanbrengen. Dan kun je het beter maar tegelijk doen. Anders dan zitten de mensen 2 keer zo lang in de overlast. Dus dat is zeker niet de bedoeling. En dat is dan werk met werk. En er gaan nog heel veel mooie dingen gebeuren. Er komt nog groen en de fietspaden en de riolering wordt nog verder afgewerkt. Is daar een bepaald tijdspad voor gemaakt?
Voor zover mijn informatie nu op dit moment gaat, zouden de werkzaamheden tegen eind juni, begin juli volgend jaar klaar moeten zijn. Maar goed, we zijn nog maar aan het begin van de winter, dus dat mogen we ook niet vergeten. Er kan ook nog wel eens iets in tegengaan in de weersomstandigheden. Dus ik denk dat de organisatie en de aannemer ook nog wel een slag om de arm houdt. Maar goed, weersomstandigheden kun je toch niet beïnvloeden, dus dat is onmogelijk. We hebben in elk geval iets moois om naar uit te kijken. De navelstreng tussen onze zuidenburen en hier in de buurt. En ik denk dat heel veel mensen blij zijn dat je al zo ver bent. Daar ga ik vanuit van wel. Het proces is natuurlijk ook doorlopen met de provincie samen. De verkeersveiligheid die staat bovenaan. Dus aan beide zijden zijn er nu voetpaden en fietspaden. Dat was in het verleden niet het geval. Dus de zwakke weggebruiker gaat er in ieder geval op vooruit. Er zijn verschillende verkeersremmende, tenminste snelheidsremmende maatregelen genomen. Verkeersremmen mag ik niet zeggen, snelheidsremmende maatregelen. Wat uiteraard de leefbaarheid van de kern Kapellebrug te goede komt. Volgens mij mag u trots zijn op de gemeente en op alle gebeurtenissen. Dank je wel. Dankjewel in ieder geval en we zijn trots dat we hier mogen aan samenwerken met de provincie. Maar het blijft natuurlijk een kern van de gemeente Hulst. Maar dat gebeurt op meerdere plaatsen dat je als wegbeheerders wel degelijk samen moet werken. En dat is tot heden toe, dankzij de korte lijnen ook, is dat prachtig gelukt hier. Mooie verbinding, letterlijk en figuurlijk. Een mooie verbinding tussen ons mooie Belgische achterland en het Bourgondische en de meest Vlaamse stad van Zeeland. Van Nederland zelfs, onze mooie gemeente Hulst. Dankjewel. Ik had begrepen dat ik niet zo lang mocht spreken, dus ik heb het netjes opgeschreven. Dit monument is een ode. Beste Ronnie, we staan hier bij jouw prachtige kunstwerk, wat net onthuld is. Hoe voelt dat voor jou? Nou, een triomf. Ja, ik vind het heerlijk. Dus ik hou ervan om grote beelden te maken. Van mij mocht het nog best veel groter, maar dat kan niet, want het zit aan 3 meter. Volgens mij is het groots in het klein zijn. Want als ik het verhaal hoor van je opa, hoe is dat nu? Om iets te maken wat zo belangrijk is voor mensen uit jouw verleden. Ja, dat is perfect. Ja, opa was ook zo'n lieve mens en die was ook zo handig met alles, met hout. En toen, als wij daar waren, dan mocht ik ook aan, maakte hij ook van alles, bootjes en noem maar op. En ik heb al zijn gereedschap. Geweldig. En het kunstwerk staat voor verbinding. Dat is belangrijk voor jou, volgens mij. Ja, het is de verbinding van die 3, van Kapellebrug, Sint-Jansteen en Klingen. Dat is heel belangrijk. Ja, ja. Heb je nog een andere functie in die dorpen? Nee, niet echt. Er staan overal nog wel beelden. Maar ja, ik kom zelf van Sint-Jansteen en daar ben ik nog trots op ook. Ja, ja, ja. Hartstikke bedankt. Het is een super mooi beeld. Dank u wel. Dank u wel. Beste kijkers, dit was het moment van de onthulling van het prachtige kunstwerk van Ronnie Evens. We gaan er nog even over napraten en iedereen die wil komen kijken, die kan langs de rotonde rijden. Dankjewel, tot de volgende keer.